vicepresident had een andere verplichting. Dus hij heeft de vergadering verlaten. Lid Rusland heeft een punt van orde, wordt het ondersteund. Lid Rusland. Voorzitter, jammer dat de VP weg moest. Maar precies daarover had ik het. Het punt dat de VP maakt, dat wanneer er bepaalde issues zijn, dat hij niet 2 weken kan wachten en direct moet reageren. Maar tegelijkertijd, als hij statements maakt, en we hebben gezien vanmiddag dat de VP heel vaak het woord heeft gevraagd, dan zou dus de orde zodanig moeten worden ingericht dat ook wij te kunnen counteren, om ook niet van onze kant te laten leven 2 weken in de gemeenschap, zonder dat wij natuurlijk eventueel, want het kan zijn dat we op dezelfde lijn zijn, maar eventueel de andere kant van de zaak kunnen presenteren. Dus daar zou ik het over hebben. Maar intussen is de VP vertrokken en ik hoop dat we voor de rest van de behandeling toch wel daarmee rekening houden. Dat was mijn punt. Ja, laat me dit zeggen, omdat... Laten we dit zeggen. Ja, is doorgegeven. Laten we dit zeggen. U als parlementariërs kent natuurlijk de orde van de vergadering heel goed. Namelijk dat we een wet behandelen in rondes. Ook al is de begrotingswet. En we mogen de spreker in feite niet onderbreken. Aan de andere kant geven we de regering het woord als die daarom vraagt. Dus de voorzitter moet daar een afweging in plegen. Dat heb ik ook gedaan. Ik heb ook overleg gepleegd met de regering, omdat natuurlijk de regering wel een punt maakt. Zeker als er zaken aan de orde worden gesteld die niet zozeer gaan misschien over het beleid en over wat in de begroting staat, maar over actuele issues of dingen die allemaal aan de orde kunnen komen tijdens zo'n begrotingsbehandeling. En de leden, waarvoor de leden ruimschoots de gelegenheid kregen om dat aan de orde te stellen. De leden zetten hun mening hier en alles wat ze willen. En de regering die luistert daarnaar. En wanneer dus de regering daarop zou reageren, dan is het niet zo dat ik de regering de gelegenheid geef en u heeft de gelegenheid niet. Het is omgekeerd. Wij zijn aan het woord en als er zich bepaalde zaken voordoen, zoals in de afgelopen 2 dagen, dan moet de regering ook soms op ons verzoek daar direct op reageren. En dan krijgen we natuurlijk de gelegenheid om via interruptie ook wel iets daarover te zeggen. Maar we kunnen moeilijk nog een spreekbeurt inlassen, omdat leden, individuele leden willen reageren op dat wat de regering verzegt. U of andere leden hebben de gelegenheid tijdens de spreekbeurt en tijdens de interruptie. Ik heb overleg gepleegd met de vicepresident en met de regering om die 2 zaken waar ik me als voorzitter aan moet houden, om ze een beetje met elkaar in overeenstemming te brengen. En dat is natuurlijk dat enerzijds ik de spreker niet onderbreek, zoals dat staat in ons reglement. En wij houden ons eraan door aan het eind van de spreekbeurt de interrupties te doen. Anderzijds dat ik de regering het woord geef als die daarom vraagt. Dus die 2 zaken die zijn niet helemaal contrair aan elkaar, maar in elk geval dat we dus dat meenemen dat indien de regering inderdaad de behoefte heeft om op specifieke acute issues in te gaan, dat kan, net zoals wij dat doen, in principe aan het eind van de spreekbeurt. En dan moet er geen vraagstuk zijn, omdat de leden aan het woord zijn. En de mening van de leden is in de eerste ronde in feite de vigerende mening en de regering kan hoogstens reactief daarop ingaan. Omgekeerd is het in de ronde van de regering, waar de regering naar buiten komt en wij daar via onze interrupties op ingaan en in tweede ronde op ingaan. Dus de orde is in principe oké. Natuurlijk heeft de vicepresident vandaag wat meer gereageerd. Logisch ook, gezien een aantal zaken die aan de orde zijn geweest. Dus ik denk dat we binnen onze orde, binnen het reglement van orde, iedereen, regering en parlement, de mogelijkheid geven om hun zegje te doen. Lid Doekie.
Ja, dankjewel voorzitter. Voorzitter, voordat ik begin, kijk ik naar de klok. En u weet, iemand die dit parlement heeft gekend, goed gekend, dat is wijlen de heer Rogers. Die heeft eens een uitspraak gedaan dat des vrijdags, wanneer het 6 uur begint te worden, raad ik u niet om hier te zijn, want er gebeuren rare dingen. Amatak na Yorka Juru. Want u weet hoeveel dingen gebeurd zijn in een bepaalde periode op vrijdagmiddag tegen 6 uur. Maar desalniettemin, voorzitter, gaan wij door met onze begrotingsbehandeling. En wanneer u praat over begrotingen, voorzitter, of het nou in het parlement is, thuis of in een troefkool of voetbalclub, gaat het om financiën. Dan praten we over geld. En alles wat je eigenlijk zou doen, iemand zei eens, minolop money. Ik hou niet van geld, maar ik kan niet zonder geld. En zo ook deze regering. Want wanneer er zoveel gevraagd wordt, eigenlijk links en rechts geschreeuwd wordt, de scholen moeten gebouwd worden, bruggen moeten gemaakt worden, straten moeten geasfalteerd worden, water moet gebracht worden. Maar je gaat toch van ergens die middelen moeten halen. En wanneer men praat over koers en men praat over, ja, men gaat lenen, geld lenen voor 9%, et cetera, et cetera, et cetera. Laat mij u één ding zeggen, voorzitter. In het leven van elk mens, elk welopgevoed mens, is er één basis, een fundament. Wanneer u zaken wil bewerkstelligen, wanneer u zaken wil realiseren, ontwikkeling wil brengen, vooruitgang, dan gaat u moeten lenen. En een basisregel zegt ook, wie niet leent, die steelt. Voorzitter, daarmee bedoelt men, tesis manga bigi auto, bigi osso, en nooit de man tekwan lening. Na vervoerman, gelooft u mij. Onze opvoeding zegt, leen. Mijn opvoeding zegt ook, leen zoveel mogelijk wat je kan. Werk hard. Werk daarna heel hard om terug te betalen. En nergens ter wereld gaat u geld krijgen gratis. Die tijd is voorbij, voorzitter. Gratis papa, dede, margail don. Die bestaat er niet, voorzitter. Vandaar dat u gaat moeten lenen. En wanneer deze regering leent, en ik heb het eerder gezegd, moet u niet vergeten, heer Santoki, oh, hij is er niet, dat regering Bouterse 1 en ook 2 de eerste regering is in de geschiedenis, in de historie van dit land, dat het land moet gaan draaien zonder biggie, zonder je hand open te maken voor Maharani. Met Maharani bedoel ik Nederland, Oranje. Voorzitter, Asandat Kaba, de laatste middelen die er waren, die zijn opgemaakt. Neem aan, ook voor bepaalde ontwikkelingen in het land, die we bijna niet zien. De laatste, ik dacht, 46 of 48 miljoen heeft ex-minister Ravenswaaij ergens gestopt. Ik zal u maar niet zeggen waar, maar erg. Maar ik wil u ook zeggen dat de spreker voor mij, als minister van Justitie en Politie, niet 1, niet 2, niet 3, maar 90, ja, voorzitter, mijn dames en heren, 90 miljoen euro heeft gehad.
90 miljoen, niet die hele regering, om ambtenaren te betalen, et cetera, subsidies en noem maar op. Alleen voor het ministerie van Justitie en Politie. Amoni Kaba, en vandaag horen we Pamonide. Ik stel die vraag nu, Pamonide. Sampasa, waar is die legacy die achtergelaten is? Wat is gebouwd? Saepsa, waar er ging criminele activiteiten toen, corruptie nog bij dit toen. Het geld is op en het moet voor ons allemaal een eer zijn, of je ervan houdt of niet, dat wij samen ons land, met eigen kunnen, eigen vertrouwen, eigen denken, eigen zweet en bloed moeten gaan opbouwen. Want we hebben eens in dit land gehad isolatie, niks van aan. Toen kwam men met stabiliteit, ook niets. Plotseling man zoekt een issue, drugsland. Dat heeft ook niet gewerkt. De verkiezing nadert en ze hebben, voorzitter, een nieuw ding. Armoede. Migado. Al de mensen die dat woord armoede hebben gebruikt hier, voorzitter. Ik vraag ze allemaal. Het zou leuk zijn. Laten ze een definitie van armoede maken, opschrijven. En misschien kunnen ze het indienen bij u maandag. Dan kunnen we prijzen uitloven. Dan zult u zien hoe ze denken over armoede, wat armoede is. Armoede, voorzitter, is onmogelijk in dit land. Dit land Suriname, armoede, no man, is onmogelijk. Bepaalde groeperingen, voorzitter, die kunnen het moeilijk hebben. Gelooft u mij? Mensen met beperkingen, naar die mensen moeten we kijken. Ze hebben het moeilijk, ja. En zieke mensen. En misschien echt bejaarden die in hun jong leven het niet goed hebben geregeld. Die groep. De rest, voorzitter, noem ik luilakken. Ja, lesmang if je pina nina kondredis. Geloof me. En armoede is voor mij niet wanneer je naar meer verlangt. Dat is geen armoede. Dat is voor mij hebzucht. Na hebzucht is zoeken. Vele mensen denken, wanneer buurman zo'n grote, dikke steak van Twins restaurant eet en hij misschien een dal, choraya bhaji, met een jurmacheri eet met een lekkere chutney, dan wordt dat jongen, maar pina jongen, buurman heeft het zo goed. Wel, laat u me zeggen, voorzitter. Als kleine jongen dacht ik ook daarover. Elke dag meka oso, dal. Elke dag dal. Jo, van man bij uratap en gramma na miere. Je schenkt taigi de man tak ian dal. Van armoede toch, je schenkt. Maar laat u me zeggen, voorzitter, ik sta hier. If mi ga oso dadelijk afrouw no bordal, na probleem. Na probleem, dat na mi kulturu. Dat na mi yang. En dat mi gro en dat mi wan yang. Buurman awan bigi Hilux en je hebt een kleine fiets. Je pina. No man, wat? Fawa ma kan pina na kondredis. Men wordt aangezet, voorzitter. Men denkt niet in dit land zodra we maar koers nou boom. Nou, wanneer je die discussie aangaat, zie je dat die koers niets te maken heeft met hun levens. Ze weten niet eens wat koers is. Bolle ha, hoe men ja bolle tra TVP koers. Maar dan niet hoe dan ik koers. Dan wanneer ze uitlegt,
बोले अरे बेटा वो है, बोले हम अपन भाजी लगाएला, ik heb mijn peperplantje, ik heb 3 kippen, ik heb dit, और John, regering hame dewe, हम और नाना, we krijgen 1100 ongeveer. En we eten en we drinken eruit en ik weet hij zei en zo. Wale larkwana weet hem kutje dedela. Dus wanneer men bezig is in dit land over armoede te praten, en juist de mensen, voorzitter, enkele in uw college, die 3 en 4 salarissen ontvangen. Als u ze ziet, hierin en buiten en overal, hoe ze eten, drinken, hoe ze rijden, gekleed gaan. Ik voel me prettig wanneer mijn Surinamers, mijn mensen, mijn vrienden goed gekleed gaan en eten. Maar de nomo kong en leg uit. En wanneer jij denkt dat je pinaar of iemand pinaar, dan krijg je genoeg. Ook uit jouw salaris hier en andere zaken die je doet, dat je pidesma. Moet niet komen babbelen, sumai pina, jeppie. Voorzitter, laat mij u zeggen, armoede nee bestaat, armoede wordt gecreëerd. Voorzitter, onze minister, en dan praten we over lening, ik wil die man complimenteren. Hij is nu in Marokko en hij heeft niet voor zichzelf, voor u, voor mij, voor allemaal hier, voor dit land. Let wel, ik vond het weinig. Hij kan langer blijven en meer voor ons zoeken. 41 miljoen aan lening gekregen om binnen te brengen. Voor gender, voorzitter, ja, energie, want iedereen wil licht, maar je mag niet lenen. Allemaal die hebben gesproken, voorzitter. Ook aan deze kant. Ze willen licht. Ze willen dit, ze willen energie. Wel, de man heeft geleend, want je gaat niet naar Barajagde of Granger gaan bedelen en zij het komen doen. Het moet van ergens komen. En zolang wij hier leven, gaan wij hard werken om het terug te helpen betalen, ja. Want wij genieten nu actueel ervan. En teunode, dan zullen onze kinderen doorgaan ermee, want dan gaan zij in die airco genieten. Gaan zij met ledlampen en flat tv en allemaal ijskasten, zij gaan genieten ervan. En wanneer je wil genieten, dan moet het zo zijn dat je gaat werken en je gaat betalen. Achterlid Abdul had het gisteren gezegd, toen we die bruggen gingen bouwen, brood met brug en brug met boot en hey, en we gaan pinaren en we gaan doodgaan, sademaoyang. Maar ja, Allah de ma ere abradem passie. Ze klagen overwege pamonide, voorzitter. Je kan bijna niet meer in dit land rijden. Zo'n probleem. Voorzitter, vanavond of straks, Mogwani Keri, nou een probleem. Vanaf Kwata, Tjongalanga asfalteert. Je gaat verder in Baitalië asfalteert. Ik ben even naar Afubaka gegaan gisteren met de highway in Amsterdam. Wordt geasfalteerd. Ik kwam terug. Ik dacht, ik ga een routine naar Roepram. Minoman door Roepram. Zwartenburgstraat wordt geasfalteerd. Daar in de buurt van Molenpad, Roedastraf, Hirasimi, wordt geasfalteerd. Overal heb je ontwikkeling, voorzitter. Inomarij, Pamonide. En je ziet ze allemaal genieten. Denkt u dat het geld dat minister Gilmore brengt, hij en de president, je shamo niet toch? Je gaat niet ving. Voorzitter, eind van de maand. Hoe wilt u salaris? Men heeft het volk hier opgezet tegen de regering met valse berichtgevingen. This moon of money. Er is geen geld meer. 7 jaar lang alamong verhoging. De staak voor moromoni. De man feni. Want je hebt een volkspresident, ja. Die ding. Ze krijgen en ze eten. En wanneer men hier, 2 van uw leden hier hebben gestaan
en prijzen opgenoemd. Over hoeveel een sardine in 2000 kostte, 2010, wat het nu kost, wat een brood toen kost en wat melk toen kost en wat eieren kostte. Eieren, ik zie belvorm, ik kom praten, ik zie ja. Want hij heeft toch zoveel. Voorzitter, het is waar. Waar over de prijzen? Dat toen het 2 gulden was en nu is het 13 gulden. True. Maar voorzitter, wanneer je oprecht bent, eerlijk bent, het meent met land en volk en je assembleelid bent, dan zou je uit een groot goed en open hart hier moeten staan en ook zeggen dat als salaris kring aan 135%. Voorzitter, de inflatie was nauwelijks 80 tot 85%. Collega Abdul, corrigeer me als het niet zo is. Voorzitter, dan vraag ik deze mensen hoeveel de salarisverhogingen waren, koopkrachtversterking, belastingkorting, voorzitter, en allerlei andere dingen. Hoe men naar binnen? Dat komt op 150. Iedereen merkt, want ik kies 1500 golu. Maar ik kies bijna 3000. Dat vergeet men om te zeggen en dat is het gevaarlijke, voorzitter. En ze willen meer en meer, maar ze zeggen niet van waar het geld moet komen, voorzitter. Voorzitter, het geld gaat moeten komen, voorzitter. En wanneer de overheid, heer Santoki, 30% van IMGOL aandelen wil verkopen, laat mij zeggen, wanneer je iets van je moet verkopen, is nooit leuk. Maar nog emotioneel hoor. Ik zeg één ding altijd, het enige wat je niet moet verkopen, je vader, moeder, vrouw, kinderen, etc. Die moet je niet verkopen. Maar als je vooruit wil komen, serie. If je kan mekwanya, voorzitter. Als u nu mijn huis ziet en u rijdt langs uw willen, dan kan u een prijs. Dat is dat ja. Ik kan charengwe, me libala mi onderbroek bij. Me go bij, ik kan me niet meer bij, omdat ik dat altijd heb gedaan. Ik wil een voorbeeld geven, voorzitter. Als jongeman heb ik een auto bij Helis gekocht. Even een auto Sapporo, eerste in Nikeri. Ik ga woyo sa tramantik. Wa maluka auto, bijna 2 maal aan gym. Ik ga maar ook op de kamonimi teken. Ik ga ook checken vrouwen. Papi, waar is die auto? Ik dacht, meisje, we gaan bij 2 jaar Tamara. Ik moet zeggen, ik hou van die auto. Ik ga hem niet verkopen, mijn auto. Boe. En zo gaat het. Maar wij gaan het voor 30% indien de regering verkoopt. Ja? 30% aandelen verkopen. Maar er was een tijd, collega Rusland is er niet, hij was ook minister. Dat zouden we in die tijd, als we zouden willen verkopen, naar 5%. Zo werd er gedeeld. 5% financiering. Ube Abi. Laten we rekening hiermee houden en met deze zaken, voorzitter. Dit land is een rijk land, voorzitter. We kunnen genoeg verdienen. We hebben genoeg geld. Kode eerlijk. De vicepresident heeft gelijk. Het gaat om de waarde. Het gaat niet om nagatnarain. Nagatnarain, Hindustan, net dat klinkende Mozes. U zegt contant. Het gaat wat je hebt. Men praat over kredietwaardigheid. Sana waardeview. En terecht praat hij over 200 miljard. Dat moet abi. En als wij niet bewust zijn dat wij dat hebben en dat wij samen efforts moeten brengen om dat te consolideren, dat te ontwikkelen, dan gaan we weer klagen dat de bakra 300 jaar de man nakunu, de man guangalasan, etc. En dan gaan ze schreeuwen,
bruggebouw, money meki, money lassie, dat voermoney of dis no voermoney. Jere no minus ab suma voer of de no voer. If de voer na de zaak, mami breiti tak abrokide, dat de no man voer chagwe. De brokide toch? Maar wat men ook moet zeggen, dat ze in hun tijd meer dit land hebben benadeeld dan die hele njang die mensen hebben gemaakt en die dat waar is volgens hun zeggen, wat ik niet geloof. De brug over de Bergse Maas. De brug over de Bergse Maas heeft de regering, met name VHP, voor 1 Nederlandse gulden, euro no bij dat en dat, 1 Nederlandse gulden gehad. Voorzitter, bijna 16 miljoen opslagkosten, dit kosten, advocaatkosten, dat recht, heeft het ons land gekost. Nee, Nederlandse gulden, euro no bij de ete. De man gaat op een punt, de man gaat een paal, voorzitter, een paal de naki. En kijk, ja. Die dag heb ik voor het eerst, ik was blij, met Pacham toch? Ja, want wanneer ik in de stad moest komen om te studeren en je vertrok uit Nikeri, zondagochtend ima koloku, tak je door een foto trouwiki woensdag. Zo'n probleem was er, dan is papa laat iedereen blij. Apalt nap dat peta pori, Bergse Maas, brug no de Feni, Aklari. Taulen monia umeke adape. Allemaal rij. Iedereen. En juist de mensen die het meest over klagen, de mij rijden erover. De jangen net. Ja? Ik zeg niet dat het ondankbaar gedrag is, maar kom een keertje en zeg, ay boy, ontwikkeling. Kom wijnen, koluku, brokkie kom. Ik ga u zeggen, ik was districtscommissaris in Kommerwijnen. Ik wist hoe de buurt eruit zag. Maar gaat u kijken, nu, met die brug. En mijn complimenten aan alle mensen van Kommerwijnen. Ze hebben goed gebruik gemaakt van de komst van deze brug. En Kommerwijnen, het draait als sweetie. Ja, want ik rijd vaak daar naartoe om bij Rajiv met 3 visie garnalen, et cetera, te gaan kopen. Mevrouw Kartabe kan je zeggen, die warme vis van Kommerwijnen, kwaliteit top. Ja? Maar dankzij die brug, ontwikkeling komt en zo moeten we verder gaan. Maar als je niet leent in een abi, in nooit een abi. Voorzitter, laat men gaan googlen en laat men mij vertellen of ze weten hoeveel, ja, als je googelt dat je sabi, ja, de schuld van Amerika is. Hoeveel de schuld van China is. Hoeveel van Frankrijk is. Maar we hebben Holland. Go luku, sana schuld voor Holland. Maar wij willen achterblijven. Ik weet niet waarom men dan banken en monetaire instituten in deze wereld hebben gemaakt. If in ego dat heeft go money. Wel, actie via voorzitter, meneer Gilmore. Even een heercontainer de man aan jifcha iri aba arade kom bouwen kondre. Laat het werkelijk Dubai worden. En zullen de mensen alles in 500 jaar desapai. Want in dit land, in deze wereld is het zo. Plotseling is je een koning voor ergens een koning of een premier. En dan hebben wij de schuld, ja, hoe noem je dat, vrijgemaakt of geschonken aan de staat Suriname. Kijk, voor India komt. Zo gebeurt het. En nog nooit in mijn leven, voorzitter. Misschien omdat dat kondre op dat de opa kondre pot nu een helikopter naar de Charingwe. Maak de machamoni kom meki moro bigi wenkri kom mek moro universiteit atoso scoro. Maak alles wat je kan maken. Laat ons als je van wepai. Dat is het. Maar, voorzitter, en komt het nu, wanneer deze regering en de minister van Financiën en wij allemaal hier en het land, als wij niet creditwaardig waren, Ibri Mambo Jimoni,
Suma bogimoni. Omdat men belief heeft. Men heeft geloof in het land. En daarom kan je de leningen herkrijgen. En ik zeg het nogmaals. Roko mago paide man morofara. En je kan ze betalen, voorzitter, door je belastingstelsel aan te pakken. Regering, heren minister. Weet je hoeveel geld kan komen? Ik kijk naar minister HI. Als wij wat zaken beter reguleren, zeker de haven. Elke haven ter wereld van elk land, daar begint de economie van je land. Daar ligt de ruggengraat, de basis, het fundament. Daar moeten we beginnen, voorzitter. En laten we gek kijken naar houtexport. Voorzitter, ik ga u zeggen, ik heb met mensen gesproken die kennis van hebben. Honderden miljoenen, minister Mustaja, per jaar wil Lasna haven alleen op houtexport. En niet van nu. Nu gebeurt het ook, maar jaren is het zo. En wij willen niet leren van andere landen. Laten we, gaat u met een delegatie naar Guyana, gaat u daar leren wat er gebeurt. Nu spreken we hebben geen dollar. We willen geen dollars. Alle hout dat weggaat, voorzitter, vraagt u. $0 komt in het land. Waar het gaat, no? Ja? Waar het gaat. De dollars, delen blijven daar, omdat het ondergefractureerd wordt. En ze komen met allerlei modo, dat Sumarupa is $3, en Ingi Papa is $2, en Kopi is zo, en Basra Locus, flauwekul. De Guyanese regering heeft gezegd, boeboe, dat gebeurt niet. Elke kuub die weggaat, elke kuub hout, is één vast bedrag. En dat geld wordt niet voor die exporteur, meneer Kensenhuis, je hebt gevraagd waar het geld gaat. Wordt in Guyana niet gestort op de rekening van die Chinees. Het wordt in Slanskas gestort. En wanneer hij geld wil, tegenwaarde, kan hij halen in Guyanese dollar. En wanneer hij machinerieën en inputs moet laten halen, dan moet hij wijzen van luister nou, bij GM heb ik 3 motoren gekocht. Het kost $20.000 en dan maakt de staat het geld over voor die maatschappij. Daar ligt ons geld. Daar pamo niet de. Maar dat ik go afu udu de man registreer. Dus als wij dat nu in orde maken, voorzitter, kunnen we toch die miljarden schulden betalen? Ja of nee? Dat nou een goede zijn etaki. Maar die regulatie moet komen, die controle moet komen. En we moeten integere mensen hebben, voorzitter. Voorzitter, wij verliezen in dit land aan inkomen, minister HI. Ja? Honderden miljoenen alleen aan sigarettenimport. Ik zie u schudt uw hoofd, dus u gaat iets doen. Als het tenminste op uw bord is. Invoert smokkelsigaret, voorzitter. De manepai invoerrechten. Weet je hoeveel het land kost? Laten wij toch, maar het is zo makkelijk, jongen. Geeft u me toestemming binnen een kwartier met Venala de Manji. Maar de wil moet daar zijn. En dat ontbreekt. Voorzitter, minister HI. En weet je wat zo erg is? Dat wij 2 sigarettenfabrieken hier hebben. Met arbeiders en zo. En wij vernietigen de man. We praten over productie, we praten over dit en we praten over dat. Mooi en waar. Ik stap 1.000.000% erachter. Maar tegen mij smokkel, correcten aan voor halve prijs. Wat gebeurt er met die 2 fabrieken, met die 30 mensen? Dus laten wij voor die zaken even checken, voorzitter.
Voorzitter, men heeft hier gezegd, gesproken over geld. Ik dacht dat het collega Joggi moet zijn, dat hij ongeveer 1,5 miljard zei aan wat overgelaten is, hou me dat ten goede. Maar ik heb begrepen uit cijfers, ja, Amzad, heer Abdul, corrigeert u mij, dat het 600 miljoen zou moeten zijn. Dat is werkelijk achtergelaten door frontregering en meneer Venetiaan. Echt waar. Echt waar, ze hebben het gelaten, de man spaar. Maar, wat men vergeet te zeggen, voorzitter. De regering. Dat de regering Bouterse 1 3 jaar lang de schulden die plotseling binnenkwamen van links en rechts, van aannemer en zo, bijna 30 maal het geld is wat ze achter hebben gelaten. Dus paima laileki, lek brambel agayana mambutaki. Dat is libamoni. Maar paima sami mo pai. Voorzitter, paimang behebi voorzitter. En er is gewerkt, hard getimmerd door deze regering om de zaken af te lossen. En dan ga je zeggen, er is een spreker hier geweest, meneer Noor Mohammed, die met een stelling, voorzitter, zo vraag ik me af. Mensen die zo hoog gestudeerd zijn, doseren op de universiteit. Mijn God, moet je toch een beetje, ik bedoel, kon die eerlijk man. Je kan niet hier staan en zeggen, als je geld verdient, moet je het sparen en sparen en sparen en later zullen we naar ontwikkeling kijken. Dat is de grootste, voorzitter, maar die is namelijk doen hier in Libië. Dus wat hij zegt, collega Sharman, werk het geld, kibring. Maar je hebt geen ziekie. Jouw kind is ziek, is ziek. Maar het aanspara money dat je poti. Bigi pura money, lena money, charip chinga datra, make-up chim betre, taka kontranga, taka roko, om papa zijn schuld te helpen betalen later. Wat voor zin heeft het om 10 jaar lang geld te sparen en ons volk, onze kinderen, 10 jaar lang moeten pinaren? Dat is een siekie man, weet je, eerlijk. Want wanneer tijdens jouw sparen, dan breng je afvalbak over voor kinderen op school. Bakoven die bijna afgekeurd was voor veevoer. Nou, wat voor zin heeft het? En ik kan zoveel voorbeelden noemen, voorzitter. In een bepaalde periode van ontruimingen en deze en noem maar op. In de rij staan voor benzine. U bent misschien vergeten dat je niet eens 10 liter per week moest kon tanken. Je moest naar meneer Derby gaan. Je moest een bonnetje kopen en al die dingen. Ondanks die geweldige ontwikkeling van toen. We hadden het zo geweldig in dit land, voorzitter, dat onze gulden 2 maal was dan de Nederlandse gulden. Maar mijn vader heeft nooit een chocoladeletter voor me kunnen kopen. Laat staan een fiets. Wij konden niet allemaal naar de kerk samen gaan, want brada, mi babi, sebi brada, kinkies. Iedereen had beurt om die ene schoen te dragen. Zo geweldig was het toen, ja. Zo geweldig, voorzitter. Maar laat u me zeggen, voorzitter, we hebben vele kansen laten liggen. Vandaag, na 60 jaren, zitten we hier te praten over zaken die toen gedaan moesten worden. Maar we zijn er. We gaan het moeten oppakken. We gaan ontwikkeling moeten brengen. Anderen zeggen, ze zien niets. Dit not niet happen, dat niet happen. Ik begrijp dat niet, voorzitter. Voorzitter,
Met regels en controle moeten we verder gaan. En ik ben nog bezig met het ministerie van Financiën, voorzitter. Wanneer ook wat die collega Kalu zegt, Nikeri rivier moet uitgebaggerd worden, vliegveld. 100% ben ik eens met hem. Misschien 1 miljoen. Misschien moeten hij en zijn examen een bundeling maken dat dat ding komt. Maar we moeten ons ook vragen waarom het niet gekomen is. In de 10, 20 jaren voor Bouterse. En ook misschien de 7 jaren van Bouterse. Het zou misschien al zijn gekomen if de man is schrik aan de regering met lening. Wij Kalu zonder lening gaan wij het niet kunnen doen. Dus wanneer u dat wil en aan de andere kant zegt lening is niet goed, dan gaan we over 10 jaar, ja, gaat er iemand hier zijn die weer erover praat. Voorzitter, controle, oprechtheid in bestuur en politiek bestuur bekeken is van eminent belang. Toen ik een keertje hier zei, voorzitter, we zijn Surinamers. En ieder moet de kans krijgen. Ik heb 2 ministers hier gevraagd mensen weer in ere te herstellen, zijn Stranamang. Maar voorzitter, je hebt Stranamangs van soort. Gelooft u mij? Voor soort toe. De ene die de kans krijgt en aangrijpt met beide handen zijn werk goed te doen. Eerlijk en oprecht. Om samen die ontwikkeling te brengen. Al welke politieke kleur je dat ook hebt. Wanneer ook de president mensen vraagt om te gaan helpen, dan wordt er geschreeuwd vanuit hun eigen partij. Nee, ga niet, no go. Meneer Assen, mevrouw Lieflang of hoe ze heet. Ja? Levens. Kan. En dan wanneer president Potramang dat nou boont toe. Maar let wel, er zijn vele Trojaanse ezels, sorry hoor, laten we zeggen paarden, die ook binnen worden gehaald. Omdat wij ervan uitgaan dat hij het werk goed doet. Kijkt u voorzitter, we hebben een brief gehad hier van minister van Financiën. Ik zat daar toen hij een uitspraak deed naar de directeur van ABS en ik vond het vreemd. Maar ik kende al een paar taferelen. Maar voorzitter, nadat ik de brieven heb gelezen, dan kan ik u zeggen dat ik nog nooit in mijn leven zulk crimineel gedrag heb gezien. Niet alleen van hem, maar gewezen ministers. Gewezen ministers uit de jaren 2010 en daarvoor. Voor de verkiezingen. Dat jij een van de meest belangrijke instituten van ons corrumpeert. Om de man te vragen, bakanti. Voorzitter, weet je hoe gevaarlijk dit ding is? Om land en volk en natie en misschien de omgeving in gevaar te brengen. Om fictieve, valse cijfers te produceren. En dan kan ik zeggen, we hebben geen bewijs. Dat is 10 jaar lang minobetak noti. Ik heb een keertje hier wel over gesproken tijdens een staking van hun. En toen had ik gezegd, statistieken. En ik heb het niet gezegd hoor. Ik heb het een keertje gelezen in een sportprogramma. De grootste leugens ter wereld zijn. En de man gaat in op het verzoek. Want allemaal berekenen, V7 Owini. Dus laat me witte voetje maken. Laat me goed in krijt staan van de president van de centrale bank, wijlen meneer Telting en minister Ravenswaai. Het mooie van is,
we zouden het misschien toch niet geloven. Maar u kunt het lezen, voorzitter. Ik heb het ook hier. En met Aigi, kan hem no sap Nederlands, kan hem no sap tak Nederlands, maar lees mine missie. Kan de Hollands minomantaki, maar Nederlands. Voorzitter, naar Gisbergen, Jim Lesjaren. En isap umeni bij voedoevoe kieswaan 2. Nee, kieswaan 2 en 4 feest niet in het internaat. Of 2 van meneer Gisbergen. Ik weet niet, of man sap zomaar naar Gisbergen. Maar waar lang heb ik die bakrakeel? Ja. Maar wat heeft u daar? Voorzitter, wat heeft u gelezen? Wat heeft u gelezen? Dat hij zelf, de directeur van ABS, zelf in zijn brief schrijft naar de minister dat hij het niet mocht doen. En hij heeft het gedaan. Dus moedwillig. Niet kerma betakanga express. Dus ama sapsa. Dus amane dokasan. Amane vrede. Damai schreef niet naar briefie. Voorzitter. En hoe gaat hij verder om die minister uit te dagen voordat hij sorry zegt? Of laat me het anders stellen. U hebt het probleem meegemaakt hier. U was pas voorzitter met minister Wani Boudou en allemaal. Voorzitter, apot die vrouw bekanga gevangenis. Maar, dan nodig je uit die minister voor een debat. Look, Baba Shori tegen Goliath. Nee. Voorzitter, ik heb geen namen gekozen. Ik heb niet gezegd welke Goliath is. Nee, dat doen we niet. Voorzitter, dan trek ik het terug. Ja. Maar ik heb niet gezegd welke is. Nee. Voorzitter. En dan ga je nu de minister uitnodigen om bij een persconferentie te komen waar je zegt, ja, de minister gaat uitkleden. Voorzitter, we gaan te ver in dit land. We maken grap. Wel, I rest my case met één opmerking. Voorzitter, laten wij hier een beslissing nemen. Die man zit te lang daar en hij vergiet van toestaan. Laat iemand anders daar gaan. Frisse ideeën, frisse wat. Dat is niet onze bevoegdheid. Wat zei u? Het is niet de bevoegdheid van het parlement. Nee, laten we het voorstel doen. Dus behandelt u dat stuk wat is ingediend, behandelt u die begroting. En ook een stuk wat de minister naar ons heeft gestuurd, mag u behandelen. Ja. Nee, maar wij gaan niet op de stoel zetten. Dat heb ik in grote lijnen al gezegd. Ik stop ermee, maar het heeft met de begrotingen te maken, want de begrotingen zijn gemanipuleerd. Maar, laat dat, voorzitter, voor wat het is, voorzitter. Voorzitter. Nu ga ik naar het ministerie van OE. Dat was Financiën. Ik wil toch, zijn kleine dingen, aan de regering vragen wat de toestand is met betrekking tot de sleephelling die naar Bigipang moet gaan. Er was een inschrijving gehouden, alles was in kan en kruiken. Ik heb begrepen, en minister HI, toerisme valt onder u. En ik vraag u om in deze in te grijpen. En met alle respect voor andere collega's van u, ze doen hun best hun werk, maar bepaalde zaken regaderen hun niet. Bigipang valt onder 3-4 ministerie met gedeelde bevoegdheden en verantwoordelijkheden. En dat ding wordt gestopt. De minister van OE wordt gebeld en gezegd nee, een ondernemer gaat het bouwen. Voorzitter, Anokang, iemand die daar belangen heeft, kan je als staat nooit vragen iets te bouwen. En we praten nu een jaar verder. Als het er was, weet je hoeveel de staat, met name het districtsfonds, waar de districtsraad en de districtscommissarissen al hebben vergaderd en besloten hoe het moest gaan, wordt stopgezet. Die ondernemer is nergens te zien. De mensen die de beslissing hebben genomen waren onbevoegd. Maar in ieder geval, ik vraag aan u, minister Moestaja, deze zaak, ja, snel
weer te hervatten. Voorzitter, men heeft gesproken een beetje hier over wegenautoriteit. Laat mij u zeggen, ik heb geluisterd en ik heb ook dat soort van signalen opgevangen. We moeten kijken dat wij mensen niet broedeloos maken. Mensen zijn ook bij mij geweest. Dus kon Lucas Sandat. En het heeft niets te maken met wat de eerder spreker heeft gezegd. Ja, ama aan de NDP'er, ama na dit, ama na dat. Dat soort nonsens moeten we niet meer horen, voorzitter. De mensen die bij mij zijn geweest, ga ik u zeggen, misabi. Ik zit al 35 jaar in die beweging en vanaf het begin bij de DP. Zijn echt NDP'ers hoor. Die hier Beijing Krien staan zo. Maar voor de rest wil ik wel een pluimpje maken naar de directeur daar. Zijn dame, even met haar gesproken. En ik zie dat ze willing is en ze wil haar best doen. En die ondersteuning gaat ze krijgen, in ieder geval van mij en ik vraag van jullie ook. Laat ze haar dingen doen. Voorzitter, ik had hier toerisme gezet bij OE, maar laat me dan direct zeggen. Wanneer we over toerisme praten, mooi en waar. Je kan verdienen money, want los maar daar. Roko, taxichauffeur, hotel, restaurant. Maar laten wij gaan kijken naar wat voorzieningen. Wanneer je van Sanderij naar Paramaribo moet komen. En Ibere, het doet moeilijk. Je want gaan naar toilet. Kon Lukwa Sandat. Als je uit Nikeri naar Paramaribo en vice versa toeristen gaat. Voorzitter, ook is probleem. Dochterskosten en zo. Maar dan gaat die vrouw Gonina Brantimaka. En Brantimaka, Maka Langa. Als Maka kies Mankeri. Kan Gonina la de busi vooral. Er is op Brantimaka Langa Langa Maka. Dus het is niet goed, het is niet mooi, voorzitter. Laten we die dingen ook een beetje aanpakken. Laten wij de tour operators bundelen en prijzen maken. Voorzitter, in Holland moet die toerist al betalen. Sanderij aan mijn taxi. Als je naar Bigipang moet gaan, dan moet dat op wel een matifeng. Maar dan moet je 20 euro dapen. Dan moet je op wel een taxichauffeur vereng. Dan daar moet hij weer 150 betalen. Dan komt hij in Nikeri aan. Dat hotel, dat manina hotel, ik kan een matifeng voor tamangwe. A hertrip kosting voor one day ga Bigipang 750 tot 1000 euro. En af en toe maskitas refei betano kombaka. Maar we moeten wat gaan doen, voorzitter. Het zijn eenvoudige dingen waar meneer Hoefdraad niet hoeft te komen kijken met geld. Dus dat nasaan, want Copa Airline is er ook. En we hebben zoveel gesproken toerisme, Copa Airline, kon doen aan. En met betrekking tot Albina, toerisme. Voorzitter, ik heb met collega B gesproken. Kon Lukusau kan een mooie stad, ik ben daar geweest. Maar ik ga u zeggen, ik heb begrepen dat meneer B met de districtscommissaris gesproken heeft. Mijn complimenten, dat is goed werk. Ja? Voorzitter, met betrekking tot die brief, Buitenlandse Zaken ga ik nu, van Buza. Allemaal mensen die geen respect hebben voor dit land, zijn bang voor Amerika. Dan de maar Ebijing, wat staat in die brief? God mag die brief hebben geschreven. Wie is meneer Trump of Amerika? Hetzelfde wat ik aan de mensen heb gezegd. We zijn met onze begroting bezig. We moeten onze buitenlandse politiek bespreken. U moet geen buitenlandse leiders bespreken. Nee, hij heeft alleen gesproken over ons standpunt. En daarover. De inhoud van die brief? Nee, de inhoud, ja, dat mag u bespreken. Maar ik val niet over dat u over die brief praat, maar u moet niet een buitenlandse leider op die manier bespreken. Dat doen we niet.
Ik zeg als ik, dat is een mening, Nee. niets te maken heb met zijn. Nee. Laten we dat niet doen. Laten we het anders formuleren. Moet ik nederig gaan doen? Nee, maar we hoeven niet nederig te doen. We gaan niet een president van een ander land wees hij en zo. Dat doen we niet. Oké, Ledoeke. In nationaal belang, voorzitter, respect voor land en volk en dignity, moeten wij niet ons laten dirigeren door wie dan ook. Is het beter gezegd? Oké, voorzitter. Want men zegt, dan ga je geïsoleerd worden. De hele wereld kijkt naar Suriname. En iedereen en elke dag willen ze hier komen om geloofsbrieven te overhandigen, om investeringen te doen. Ik zit niet in de regering. Maar als u mijn telefoon pakt, hoeveel mensen ze willen die minister ontmoeten, die zoveel willen ze investeren, is dag en nacht. Dus laat men niet met andere verhalen komen, voorzitter. Voorzitter, dan ga ik naar NH. Voorzitter. En heel belangrijk, voorzitter, omdat hier gevraagd is. Ja, wat gebeurt met water, et cetera, et cetera. Laat mij u zeggen, voorzitter, en er is geen reclame te maken voor wie dan ook. Ik heb nog nooit in mijn leven meegemaakt zo'n directeur die dag en nacht ploetert, meneer Marlons Oosterling, in alle uithoeken van Suriname. Voorzitter, als ik het moet gaan noemen, voorzitter, ik ben daar geweest, ik wilde weten dat drinkwater nou belangrijk is. Dat Marlon, leg me uit. En hij heeft me wat documenten gegeven, voorzitter. Als ik, voorzitter, ik wist niet eens dat Suriname zoveel water heeft geëxporteerd, voorzitter, naar het buitenland. Ja? Ik heb niet genoeg tijd om alles voor te gaan lezen en zo. Maar je wordt er enthousiast van als Surinamer. Ik kan u dit geven, voorzitter, als u ziet de projecten in alle uithoeken van elk district. Laten we deze man ondersteunen, voorzitter. Laten wij geen politiek bedrijven. Hij is goed bezig, voorzitter, in verre binnenlanden, et cetera. En men heeft gemeend in een bepaalde zaak. Ik heb ook inzage gehad in BOG-rapport, SWM-rapport, over het geval waar een bepaalde partij op een vergadering heeft gezegd, wat trano boem, et cetera, et cetera. Voorzitter, we moeten geen grappen maken met drinkwater van het volk. Voorzitter, de persoon die geschorst was, hij is hersteld. Ik vind het goed, want de minister van Volksgezondheid staat bekend als iemand die snel compromis sluit en rust inkoopt, voorzitter. Maar de man is gedeeltelijk vrij, laten we zeggen, hij is in de fout gegaan, maar deels moest hij ook een opdracht uitvoeren. Geen enkele baas zegt mij, buiten de reguliere werktijd, ja, 's avonds laat, ten Ouamanode, alleen buiten protocol monster te gaan halen. Anoboom. En wanneer hij niet de blaam treft, welke maatregel gaat de regering treffen tegen de persoon die die opdracht heeft gegeven? Laat mij u zeggen, er is een dame daar, ik ga die naam niet noemen, constant bezig te saboteren. En wij zitten maar halleluja te schreeuwen. Het is niet goed, want ik heb het gezien, voorzitter, en niet de bron. Daar is alles correct geweest. Bepaalde gezinnen zijn ze thuis gegaan, correct. Alleen bij één gezin, de naam ga ik niet noemen, was er werkelijk een klein probleem, maar je snapte er maar kort ding bij. Alle rotzooi. Maar men wil de politiek bedrijven met de zaak hier.
Het is niet goed, voorzitter. We moeten SWM ondersteunen en al deze edele projecten. Moet ik in Minoboman doen en vele van u niet. Wat daar gedaan wordt op het ogenblik. Voorzitter, daarnaast heb ik ook klachten gehad van gebruikers uit Lelydorp, dat soms mee goeie auto daarbij, over watertransport. Ik heb meneer Oosterling gebeld. En zoals altijd had hij zijn zaken in orde. Hij heeft me wat documenten gegeven. Dat men water komt kopen, heel goedkoop. En van hier, Abrabrokie of hoe dat ding heet, naar Lelydorp vragen de mensen 500 SRD om het water te transporteren. Is uit den boze, heer minister, ik weet niet welk ministerie dat moet doen. Controle, boete, confisceren. Maar de man is met een oplossing gekomen. Je moet nu een formulier invullen. Levera Watra, Amasan Fena Watra tekent. Je brengt het weer en dan kan je water krijgen met een toeslag van 15 SRD. Is een prachtige oplossing. En ik zeg, voorzitter, we moeten deze zaak ondersteunen, dat is ons bij wet. Dat er regulatie komt, dat is de prijs. En als je niet wil, dan in kies watra. Dus meneer Oosterling, bent goed bezig, je formulier is goed in elkaar gezet. Wie niet wil, te Juan buitenvolk uit. Iwan Meki Yang, omdat toevallig naar Chin 3 ting, gaan we je afstraffen. Voorzitter, ga verder. Anders, als u wil, kan ik stoppen. Dan ga ik verder tweede ronde, maar er is wel nog een heleboel te doen, voorzitter. Ja, ik heb een papiertje gehad dat ik moet letten, want u wil doorvergaderen. Ik heb alle ministeries hier en de anderen zijn langer, want u begrijpt LVV en u begrijpt OE heb ik niet, die andere ROGB, want we moeten over Wageningen praten. Voorzitter, alles wat goed is, ondersteun ik deze regering. Maar laat me u zeggen, Wageningen, daar sta ik heel ver van. Laat de wereld dat weten. Ja, laat de wereld dat weten. Maar ik zal sumier zijn met ze, omdat de president hier, bij aanvang van de begrotingsbehandeling, politieke beschouwingen, heeft hij aan u gezegd, voorzitter, Wageningen gaan wij nader moeten bekijken. Dat heeft hij gezegd. En als hij dat zegt uit respect, maar ik ga toch nog wat cijfers produceren, voorzitter. Dan laat mij voor deze ronde, want ik zie dat andere mensen, vrijdag is weekend, als aan de jaren. Had bogo. Ja? Tweede ronde ga ik afmaken, maar laat mij u alleen ministerie van Sport afmaken. Dan ga ik zitten, voorzitter. Omdat een heel belangrijk ding hier is. Ik vind het jammer dat de VP is weggegaan, voorzitter. Maar het ministerie van Sportzaken, voorzitter. Voorzitter, ik ga het meest belangrijkste. Ik ga subsidie laten, kunstvelden, etc. Onze sportacademie is treurig, voorzitter. Dan praat ik niet over ARS of die ene waarover men praat. Ik praat over kleurrijk voetbal. Iedereen schreeuwt, investeert dat, voetbal, de mij lauw, de mij gaat plek. Maar wanneer wij middelen krijgen, dus Una Gilmore hoeft niet te gaan lenen, Una Paibaka. En wij deskundigen hebben, mensen die het begrijpen. Ik heb met de voorzitter gesproken, meneer Roy de Miranda. Hij heeft me documenten laten zien, waarbij zelf de president van de Republiek Suriname, een legendarische sportman in zijn tijd,
in het openbaar toezeggingen heeft gedaan. De VP laatst bij herdenking vliegramp ook heeft benadrukt dat hij zich committeert. Iedereen is eens. En als ik zeg dat de president eens is en publiekelijk dat heeft gezegd en niemand kan oneens zijn, dan ben je geen Surinamer, dat je kan pakken in Haiti. Het gaat om een stuk grond alleen, voorzitter. Al 3 jaren. En dan geven ze hem 1. Of kleurlijk voetbal. Ze krijgen 1. Daar bij de Van Tramang. Ze gaan en ze zeggen nee. Er is 1 hier aan de Iding Sumitaweg in Kommerwijnen. Alles mooi. Iemand van, een onderdirecteur van ROGB gaat mee, een dame. Ze maken alles in orde. Zij zelf zeggen daar, alles in orde, voorzitter. Van A tot Z. Men hunkert. Men wil naar de pers gaan. Men wil naar de internationale pers gaan. Een voetbal- en sportacademie in Suriname. Waarbij topvoetballers van ons uit Holland, Zeedorf, Rijkaard, alle soort man dat willen komen om te helpen. Maar de man kan gewoon onder een sapatia boom of een andere boom toch. Ze willen alles in orde maken. Voorzitter, ik vraag u uw gewicht erin te zetten. Ik vraag de minister van Sport. Ik vraag minister Enha. Ik vraag minister Ferrier. Ik vraag minister Dikan. Ik vraag minister Suarto. Ja? Ja? Ik vraag minister Defensie. U allen. Laat voordat wij klaar zijn hier de begroting aannemen dat u, coördinator, de beschikking geeft aan de voorzitter. Laat de wereld zien. Perceel is daar alles in orde. Adviezen, no, pap. Sana probleem. Sana probleem. Chukumopai, dat we paaien toe. Men is ook bereid. Ja toch? In het belang van sport of wat? Niet eens als een grap moet u, niet eens als een grap moet u dat zeggen. Oké, dan is het een grap, of ik trek het terug. Als er wat dan onder tafel gedaan moet worden. Nee, Leddoekie, nee. Dat ook niet. Voorzitter. Niets wordt gedaan. Als er iets goed moet worden gedaan, moet het worden gegeven. Als het niet correct is, moet het niet worden gegeven. Ik heb punt. uit mijn ervaring als districtcommissaris de stukken nagekeken. Ik heb het gecheckt. Ik vraag de minister van Sport haar gewicht ook erin te zetten. En laten we uiteindelijk samen, oppositie, coalitie, de hele regering, iedereen die hier zit. Boy is sabo shwiti dat we een sportacademie niet naar Kondre. Maar Ibreti, omdat ik kon naar komen, ik wil het naar Nikeri brengen, maar de matakafara. Maar nogmaals, voorzitter, ik ga dan voor vandaag. Ja, afronden. Ik heb nog veel tijd. Ja, voor de tweede ronde. Andere mensen. Ja. Nee. Ik ga terugkomen, want mijn mensen hier, mijn lievelingen, Roxana, Jennifer, Naomi, ja, allemaal, Aida. Nee, zij praat niet. Ze hebben allemaal mij 10 minuten voor hun tijd gegeven. Ze hebben het al gezegd, oom Doekie, u krijgt tijd van ons. Oké. Dus voorzitter, oh ja, voorzitter, kijk, die stukken zijn hier. Dat Mibeluku, Sportacademie. Minister, of mag ik via u, kunt u het aan de minister geven? Ja, we sturen het wel. Minister Moussaja, neemt u het mee? Het is dan niet voor ons, maar we sturen het gewoon door naar de minister. En als dat ding daar staat, kunt u ook een keertje wat vergaderingen houden van de NDP. Goed, dank u. Dat is een grap. Dank je wel. Wie mag ik het woord geven? Let be.
No, man, no, man. No, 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 no. Asan dat no saja. Lid B voor het woord. Oh, dat is niet van mij. Voorzitter wil eerste ronde af. Oh. Dokie. Voorzitter wil eerste ronde afmaken. Let op dat. Nee, dat is niet voor mij. Oké, dank u wel, voorzitter. Voorzitter, alvorens ik met mijn speech begin, wil ik de regering en de coalitie feliciteren. Met een zeer heugelijk moment, want zeer recent las ik in een krant dat onze leningsteller op 99 stond. En gisteren las ik dat we wederom een lening hebben gesloten. Dus we zijn nu op de 100. Dus echt een record. En ik neem het moment om jullie te feliciteren met dit geweldig moment, zo'n mooi record. Nooit eerder is het gelukt aan een regering, voor zover mijn informatie klopt, om zoveel leningen te sluiten voor het land Suriname. Maar in het bijzonder de minister van Financiën, want ik heb gehoord zoveel complimenten hier tijdens de spreekbeurt van het lid Doekie. Ja, en ooit heb ik gehoord dat de minister van Financiën een standbeeld zou moeten krijgen. Dus eerlijk, als dat nog moet gebeuren, voorzitter, via u doen we een beroep op de regering en anderen die dat supporten, om dat zo snel mogelijk te doen. 100 leningen, ja, zijn nu een feit. Voorzitter, met de behandeling van deze begroting voor het dienstjaar 2019 gaan wij als parlement samen met de regering moeten zitten en een serieuze afspraak maken. Omdat bij de behandeling van elke begroting schenden we 2 wetten. En de eerste is artikel 156 lid 5a en b. En artikel 156 van onze grondwet zegt: het slot der rekening wordt voor elk dienstjaar afzonderlijk vastgesteld bij wet. En B zegt: de verantwoording van de ontvangsten en uitgaven van de staat wordt onder overlegging van door het bij wet ingesteld onafhankelijk orgaan onderzochte rekening aan de Nationale Assemblée gedaan naar de voorschriften van de wet. En dat doen we niet. En tijdens de behandeling van die comptabiliteitswet had ik het al eerder gezegd. We gaan nu weer een begroting behandelen, maar we weten niet wat in het haast afgelopen jaar heeft plaatsgevonden. Hoe de bestedingen zijn geweest. Ja? Hoeveel geld hebben we over? Hebben we onze bestedingen conform de wet, want we nemen een wet aan, hebben we conform die wet dan gedaan? Ja? Die vragen kunnen we niet beantwoorden als parlement. En we staan dan weer op het punt om wederom voor de regering een begroting goed te keuren. Ja, 1 ogenblik, lid B. Het is correct wat u zegt. We hebben van de afgelopen 18 jaren geen sloten van de begroting. Dus u weet dat ik me heb ingezet om dat te veranderen. Met de nieuwe comptabiliteitswet hopen we dat we daar wel zo ver komen. Maar het is inderdaad zo dat in dit land om de 20 jaar het parlement maar een hele bulk van die dingen moet goedkeuren.
En ik hoop dat u en ik samen komen tot een punt waarop dat niet meer zo is. Voorzitter, ik hoop dat u mij goed hebt begrepen. Is geen enkel verwijt naar wie dan ook. Nee, maar ik heb ook hiervoor, ik zeg, Oké. ik heb Dus u ondersteund. het Het is ernstig dat we Ja. om de 20 jaar dit doen of om de 18 jaar. En ik zeg ook, ik heb me ingezet de afgelopen periode. I know. Niet gelukt, Ja. maar ik hoop dat het ons na die nieuwe comptabiliteitswet wel lukt. Ja, dank u wel, voorzitter. Daarom heb ik gezegd, we moeten met elkaar praten. En ons committeren eraan van, voor die eerstvolgende begrotingsbehandeling, laten we daarmee starten. Want ook artikel 56 lid 1 en 2 van de wet RO schenden we, voorzitter. Artikel 56 zegt, na ontvangst, lid 1, van de districtbegroting legt de minister deze voor aan de minister belast met financiële aangelegenheden, die hieromtrent met de minister van de onderscheidene departementen in overleg treedt voor de opstelling van de jaarlijkse begroting als in artikel 156 van de grondwet bedoeld. Lid 2 zegt verder, de voor de districten begrote uitgaven worden op grond van hun taakomschrijvingen op de begrotingen van de onderscheidene departementen opgebracht. Dus dat betekent, het moment dat ik de begrotingen pak van de verschillende departementen, moet ik kunnen afleiden, kunnen zien wat voor het district Marowijnen is begroot. Als het gaat om het ministerie van Openbare Werken. Als het gaat om het ministerie van HI. Als het gaat om het ministerie van Onderwijs en Volksontwikkeling. Maar wat zien we? En ik ben opgeleid in het proces van decentralisatie. Het lijkt nu als dat proces alleen aan het ministerie van Regionale Ontwikkeling toebehoort. Maar dat is het niet. Het ministerie van Regionale Ontwikkeling moet als spoor dienen naar alle andere ministeries. En in deze zegt het vooral het ministerie van Financiën. Dus ook hier wil ik dat we een afspraak maken. Wij kunnen vooral als wetgever niet constant onze eigen wetten blijven schenden. Voorzitter. Ja, ook hier wil ik u ondersteunen. Ik denk dat u de nieuwe comptabiliteitswet heeft doorgenomen. En u zult hebben opgemerkt dat we daarin hebben opgenomen dat grondwettelijke organen, en dat zijn districten, Ja. dat hun begrotingen kunnen worden opgenomen als aparte zelfstandige begrotingen, onderdelen van de staatsbegroting. En dat is niet zomaar zo geformuleerd, dat is inderdaad geformuleerd om de districtsbegrotingen als aparte onderdelen van de staatsbegroting te kunnen opnemen. En u weet dat die comptabiliteitswet een initiatiefwet is van het parlement, in samenwerking met Financiën zeker wel, maar het is niet zomaar zo geformuleerd. Dank u wel, voorzitter. Voorzitter, ook een algemeen opmerking. En ik denk dat het goed is om hierin klaarheid te brengen. We hebben onlangs als parlement 2 wijzigingswetten aangenomen. 1, het gaat om dat van het verbieden van pre-electorale combinaties. En dat van het verruimen van de leeftijd van het OKB, de OKB-voorzitter. Maar voorzitter, daarna is er een maatschappelijke discussie ontstaan. Van, moeten die wetten met gewone meerderheid of met 2/3 meerderheid worden aangenomen? Wij hebben gelezen. Maar u weet, wetgeving kunnen we op verschillende manieren interpreteren.
Dus, maar ik denk, het doet goed, of we doen het goed, om als parlement hier klaarheid in te brengen. En ik had gehoopt dat na al die discussie het parlement formeel zou uitkomen. Van, zijn die wetten die met een gewone meerderheid van 29 is aangenomen, of zijn aangenomen, ja, zijn ze legitiem? Of deelt u de mening alsof wat staatsjuristen, advocaten, bestuurkundigen, ook de directeur van het kabinet van de president heeft aangegeven, die wetten zou, of tenminste een van ze, zou met tenminste 34 moeten worden aangenomen. Voorzitter, ik wil een dringend beroep op u doen om zo snel als mogelijk als eerste onder de gelijken of als leiding van het parlement een duidelijke statement hier te geven, zodat we weten waaraan we toe zijn. Let be, ik denk dat we met alle 51 leden hier tot de laatste minuut met elkaar en met vele deskundigen van DNA en de regering hebben vergaderd en ook informeel hebben gesproken. En ik denk dat als een van ons hier dacht dat die wetten met 2/3 meerderheid moesten worden aangenomen, dat dat gezegd zou zijn. U weet dat de kiesregeling verschillende regels bevat. Sommige behoren tot het kiesrecht of behoren tot een onderwerp waarvan de grondwet zegt dat je het met 2/3 moet aannemen, andere niet. Zo hebben we dat in het verleden ook gezien, dat in 2005 met 26 stemmen kiesregeling is geweest, in 2010 met 34, omdat iets anders betrof. En zo hebben we gezien dat er geen zaken geweest zijn die het kiesrecht betreffen en ook geen zaken geweest zijn die de instelling van een onafhankelijk kiesbureau of de bevoegdheden daarvan regelen. Die dingen zijn niet geweest. Dus ja, ik denk dat we dat allemaal met alle leden van oppositie en coalitie zo hebben gezien. De deskundigen dat hebben gezien. Dus we hebben gewerkt ernaar en we hebben gestemd op ons eigen wijze. Iedereen heeft zijn standpunt kenbaar gemaakt over de inhoudelijkheid. En we hebben allemaal gestemd. Dus dat is denk ik wat, niet ik, maar het parlement in zijn totaliteit daarvan zou moeten kunnen zeggen. Anders hadden we dat tijdens de behandeling wel gezegd. Ik kan deels meegaan met u, voorzitter. Maar dat wij als 51 leden niet daarop hebben ingespeeld. Maar het kan ook zijn dat we achteraf tot andere inzichten zijn gekomen. Zoals mijn fractie dat aangeeft. In ieder geval met dat gedeelte van de verruiming van de leeftijd van de OKB-voorzitter, dat wij bij nader inzien meegaan met degene die zeggen dat dat met tenminste 2/3 meerderheid moet worden aangenomen. En wanneer de directeur van het kabinet van de president vaststelt dat dat moet gebeuren, dan is het niet een zomaar burger. Ja, dan is het de regering, ja, de administrateur van de regering, die heeft gesproken. Dus we zouden ook snel willen weten wat het standpunt is van de regering bij deze. Ja, maar ik gooi het voor we weten dat uw fractie niet eens was met die wijziging. Maar dat heeft natuurlijk niets te maken verder met hoe het moet worden aangenomen. En ik denk dat er vanuit de regering zeker 6 of 7 juristen hebben meegewerkt, van ons ook. Naast de leden waarvan u en anderen ook juristen zijn. Het is natuurlijk makkelijk om een mening van wie dan ook, één persoon, te zetten. En de vraag is of dus die bijna 15 juristen die hebben gewerkt en ook binnen het parlement zelf, of de mening van een persoon daar verder tegenover gesteld moet worden. Wij hebben ons werk gedaan naar
beste weten eerlijke overtuiging, uw fractie, alle deskundigen van de regering en van het parlement. Er zijn over en weer ook adviezen ingewonnen van allerlei instituten. Dus ik denk dat het parlement zijn werk correct heeft gedaan. Oké, dan is het duidelijk voor de samenleving dat het parlement een heel andere mening deelt bij monden van de voorzitter. Maar ik ga verder, voorzitter. Voorzitter, we hebben de laatste tijd veel ellende meegemaakt in haast alle sectoren in het land. De sociaal-economische omstandigheden voor veel Surinamers is nog steeds uitzichtloos. Het welvaartsniveau is gedaald. De middenklasse is geërodeerd en de lagere klasse leeft van dag op dag. Uitkijkende naar politieke mensen, ook naar de VP, die misschien met een paars pakket zullen langskomen. Mensen proberen het hoofd boven water te houden, voorzitter. Ze zijn echt aan het overleven. Ja? Armoede is inderdaad onze grootste vijand geworden. Hardwerkende landgenoten in het oosten van het land worden geterroriseerd door een vreemde mogendheid. Al dan niet onder toeziend oog van Surinaamse ambtenaren. Het verdrag met de Fransen heeft, zoals Abop dat voorspelde, voor veel ellende gezorgd bij de grensbewoners. Voorzitter, ik voel me onbeschrijfelijk machteloos wanneer ik de klachten van de mensen in mijn district en het aangrenzend district moet aanhoren. Ik moet aangeven dat een goed deel van deze mensen gestemd heeft op de NDP of BEP, voorzitter. We hebben in dit kader een brief geschreven naar de president. Ja? En de president heeft gereageerd. We danken hem daarvoor. Dat is 16 november 2018. En in zijn laatste alinea zegt de president ons, wij van de ABOP-fractie, nadat we op 3 oktober 2018 een brief had geschreven naar aanleiding van 1 of 2 incidenten. En de president zegt bij zijn beantwoording, de regering geeft de Nationale Assemblée en daarmee dus ook uw fractie van de ABOP de verzekering dat veiligheid van onze staat en daarmee van onze Surinaamse burgers, waar zij zich in ons land ook bevinden, dus ook van de bewoners van het grensgebied van Marowijnen, een grondwettelijke en dus primaire opgave is. Voorzitter, deze brief is gedateerd 16 november 2018. Maar wat merken we? Zijn daarna 2 of 3 incidenten daarna hebben die mensen moeten ondervinden. Dus wij vragen de regering, zoals de president aan de fractie van de ABOP in dit schrijven heeft beloofd, hieraan te werken om wederom naar te kijken. Maar ik roep de fracties, vooral de fractie van NDP en BEP, want in 2007 hadden deze 3 fracties, dus BEP, ABOP en NDP, ervoor gezorgd dat dit verdrag niet was behandeld. We hebben toen samen als fracties een goede job gedaan. Totdat jullie vinden om de fractie van de ABOP in de steek te laten en dit is doorgedrukt. En nu krijgen onze grensbewoners een zware beproeving moeten ze doorstaan. Ja, Voorzitter. Lid B. Ik wil uw aandacht vragen hiervoor, maar ik denk niet dat u correct formuleert, lid B. Regering, de NDP-fractie inderdaad, en andere fracties zoals de ABOP, en ik dacht inderdaad ook de BEP, die hebben inderdaad jarenlang
het grensverdrag niet willen ratificeren. Er is echter een specifiek, ik denk zelfs beschreven van de minister van Buitenlandse Zaken. Als ik me vergis zal dat blijken. Maar in elk geval daarmee gecommuniceerd wat ik terug gecommuniceerd heb naar de Nationale Assemblée. Om zodoende niet alleen de NDP-fractie, maar ook andere fracties in het parlement, dat wij als land dit verdrag moesten ratificeren, om dan te komen, want als we het zouden ratificeren, kan je hem ook beëindigen, en dan te komen tot een breder grensverdrag dat niet specifiek gericht zou zijn op veiligheid. Nee. Het is aan ons aangegeven, de regering en de Franse regering en de ambassadeur van Frankrijk heeft dat persoonlijk ook met mij besproken. Waardoor ik heb gezegd, goed, dan kunnen we ratificeren met het kennelijk doel dit verdrag dan te beëindigen en te laten overgaan in een nieuw, breder grensverdrag, waarin we hebben gesproken in deze vergaderzaal over een betere regeling voor de mensen die aan de grens wonen. Dat ze beide kanten van de grens kunnen aandoen, omdat ze dan, in vele landen is dat zo, hebben ze een pasje. De veiligheid is er wel, maar de regels zijn dan bekend. Er zou door de regering een protocol worden gemaakt voor de periode dat de overeenkomst nog niet zou zijn beëindigd. En ik heb begrepen dat de regering en de Franse regering daarmee bezig zijn, maar ik vraag aan de regering, hoewel ik weet dat de verschillende patrouilles niet eens zijn op basis van dit goedgekeurde verdrag. Ja. Echter blijkt er een soort verandering in gedrag te zijn gekomen. Dat is wat wij hebben als perceptie in Suriname. Dat er vaker op een bepaalde manier wordt opgetreden. Laat de regering in haar antwoord heel goed en heel duidelijk hierover zijn. Zodat wij in het parlement begrepen en het volk begreep wat de twee dingen zijn en waar we naartoe gaan wat betreft de relatie inderdaad met Frankrijk en het optreden op de rivier. Ik begreep ook dat er grensafbakeningen plaatsvinden en op welke afspraken en of er nieuwe grensafbakeningen plaatsvinden of dat het de oude zijn die goed worden vastgelegd. Het is erg belangrijk voor Suriname dat we antwoord kregen op deze zaken. En niemand heeft niemand in de steek gelaten. We hebben een rationele beslissing genomen op basis van informatie van zowel Frankrijk als Suriname. Dank u wel, voorzitter. Ik ben blij te horen dat wij ons niet in de steek zijn gelaten. We hoeven ons niet zo te voelen, want zo komt het over bij ons. Maar voorzitter, het gevoel dat ons bekruipt, is dat de Fransen de zaak anders vertalen. Want hun gedrag voor aanname van deze wet, dit verdrag, was heel anders. Ja, dus, maar ik ben blij, we kunnen dat geduld opbrengen om te horen wat de regering hiervan vindt. Voorzitter, dan ga ik verder. In 2016 was onze totale begroting 5 miljard. 2017 8 miljard. En 2018 ook 8 miljard ongeveer. En nu, 2019, nou ik ging ervan uit dat vanwege die druk van de verkiezingen, is altijd zo, haast altijd zo dat regeringen een soort van schijnwelvaart proberen te creëren, kort voor de verkiezingen. Maar dat onze begroting 15 miljard of boven de 15 miljard zou uitvallen, had ik in mijn verste dromen niet kunnen zien. Ik heb geprobeerd een naam te vinden voor deze begroting. En mijn zoontje zei,
papa, dan is het een Sinterklaasbegroting. Want dat betekent, in 1 jaar wilt u zoveel doen, zonder zich af te vragen, is onze economie in staat dit bedrag 15 miljard te verwerken? Ik heb de begroting, ik heb 2 toetsenmomenten gehad, voorzitter. En dat is deze begroting in relatie brengen met het ontwikkelingsplan van 2016-2021. Dat is 1. En die vraag die ik stel en wil stellen is, hoe ver zijn we met het uitvoeren van het OP? Want het OP is het beleid dat een regering wil uitvoeren in 5 jaren. Dus een regering die in staat is goed te plannen, zou ongeveer 20%, 25% per jaar moeten uitvoeren van wat ze zelf hebben geschreven, opgenomen in hun ontwikkelingsplan. Want dat wordt ook hier goedgekeurd, is een wet. Dus wanneer aan het einde zo van je regeerperiode je ineens zoveel financiële middelen opbrengt, dan betekent dat er ergens een gap is ontstaan, een achterstand. Dus de afgelopen 3 jaren mogen we stellen dat de regering niet een goede job heeft gedaan. Maar voorzitter, ik ga verder. Mijn tweede toetsenmoment was de begroting in relatie te brengen met het district Marowijnen. Want de eerste burger heeft heel veel beloofd toen. Een middelbare school, die zou komen. Een bord was zelf onthuld. Woningbouw. 0,0, geen enkele woning is gebouwd in het district. Verbetering van onze infrastructuur. Mungo Albina. Ik denk, we hebben zo'n 800 meter geasfalteerd. Niet eens een kilometer. Dus daarin hebben we ook geen verandering gezien. We weten dat er meer behoefte is aan artsen in Mungo, in Albina. En het probleem van medicijnen die niet beschikbaar zijn. Straatverlichting. Marowijnen is very dark by night, voorzitter. We moeten wat hieraan doen. Goede drinkwatervoorziening. Met name in de dorpen langs de Kotika en Marowijnenrivier. Versterken van het politiedetachement in Albina en in Mungo. Voorzitter, ik ga vaak in die discussie, Nikeri is veiliger dan Albina, het district Marowijnen. Maar is een vergelijking van een olifant met een muis, voorzitter. Nikeri heeft meer dan 200 politieagenten. Ja? Albina niet, Marowijnen, district Marowijnen, niet eens 25 manschappen. Terwijl we elke keer schreeuwen, het gaat niet goed in het district Marowijnen, veel criminaliteit, maar de overheid investeert niet daarin. Geen goede woning, ik denk maar 2, of ik zou zeggen 1,5 pro wagen. Want we hebben nou een sikkie wang. Dus die vergelijking gaat niet op. We moeten gaan investeren. Ja? Om de zaak daar beter onder controle te krijgen. Voorzitter, onlangs had de DC van Mungo, nu praat men over Zuidwest, een activiteit in het dorp Petondro. Wat hebben we gezien? Elektriciteitskabel zijn 1,5 meter hoog.
lopen dwars door het dorp. Een zeer gevaarlijke situatie. Ik doe via u, voorzitter, een beroep op de minister van NH om gelijk wat hieraan te doen. Het is een zeer gevaarlijke situatie. En het dorp is een kinderrijk dorp. Onderwijs, wetenschap en cultuur. Ja, lid B. Ja. Ik wil u niet onderbreken, maar geef me even de kans. Ik ga de vergadering even schorsen. Oké. Schorsen de vergadering.